Beste mensen, welkom. Goed om hier samen te zijn, hier op deze zaterdagavond voor de tweede zondag van de Advent. Welkom in het bijzonder natuurlijk aan degenen die ons gaan verwarmen, gaan verrassen met mooie muziek. De organist, orgelmeester mag ik wel zeggen, die ook het initiatief tot dit concert genomen heeft, Evert van der Kamp, altijd trouw ondersteund ook door zijn vrouw Brigitte, en twee koperblazers, Mattie en Karel van Boven. Heel fijn dat die dit voor ons mogelijk gaan maken. Maar uw bijdrage wordt ook gevraagd, want we gaan ook met elkaar zingen. Liederen van de Advent en van de Kerst, zoals dat in deze tijd hoort. Maar laat ik eerst ook nog een licht aansteken. Het licht van de Advent, in elk geval van de eerste Advent, mag branden. Wij in de vereniging komen ook de tweede adventskaars aan te steken, maar dat bewaren we toch nog maar even, tot morgen. Mijn naam, zoals u weet, is Leen de Ronde, voorganger hier ter plaatse van de protestantse gemeente van Kruinen. Ik wil deze avond met u openen met het lezen van een psalm. Een psalm die zeker ook raakt aan het thema van de Advent, maar voor mijn gevoel tegelijkertijd ook iets weergeeft van de tijd waarin we ons ook in bredere zin momenteel bevinden, waarin heel de wereld en wellicht ook onze eigen samenleving zich in bevindt. En niettemin een psalm die roept vanuit de diepte, maar ook weet van de hoop die er desondanks mag zijn. En dat doe ik dan met deze bundel, 150 psalmen vrij, van Huub Oosterhuis. Ik realiseerde me dat het vandaag precies 8 maanden geleden is dat hij overleed. Namelijk op eerste paasdag van de 9e april 2023. 8 maanden geleden dus vandaag. Hij heeft van alle psalmen een bewerking gemaakt en sommige bewerkingen zijn vrij tot heel vrij. Sommige bewerkingen blijven ook heel dicht bij de psalm zelf, zoals ook de bewerking die ik nu voor u lezen zal van psalm 130. Hij heeft ook nog een psalm 130a opgenomen. Dat is volgens mij de enige psalm die hij 2 maal bewerkt heeft. Geeft misschien aan hoe na deze psalm ook Huub Oosterhuis aan het hart lag. Uit de diepte roep ik u. U, hoor mijn stem. Doe uw oren open. U, en luister naar mijn stem die om genade smeekt. Zou u de zonden tellen? Wie zal dat bestaan? Maar bij u is vergeven. En zo wil u gekend zijn. Ik wacht op hem en hoop. Mijn ziel wacht op hem en volhardt. Ik houd mij aan zijn woord. Mijn ziel ziet uit naar hem, zoals wie staat op wacht, uitziet naar de morgen, naar het morgenlicht. Israël, volhard in hem, want bij hem is genade. Kracht om te bevrijden is bij hem veel kracht. Hij zal jou bevrijden, Israël, uit de macht van ongerechtigheid. Amen. Nou, ik denk dat deze psalm ook prachtig aansluit bij de eerste bewerking die nu zal klinken vanaf het orgel
op u, mijn heiland, blijf ik hopen. Ik wens u een heel mooi concert toe, een goede samenzang met elkaar. En ik wil u ook nog even wijzen op dat u na afloop van dit concert nog niet direct al naar huis hoeft te gaan. Mag me wel, eventueel, maar we kunnen ook nog even wat nablijven in de Wandelkerk, even wat drinken met elkaar. En misschien ziet u daar ook nog een mooie cd liggen. Of misschien ook wel bladmuziek waarvan u denkt van nou, daar heb ik eigenlijk wel interesse in. Het is allemaal te koop. En de opbrengst daarvan is ook wel bijzonder. Dat is bestemd voor Kika. Dus misschien mag dat een aanmoediging zijn om nog wat extra ook ruimhartig in de buidel te kasten. Kinderen die met kanker te maken hebben, die worden hiermee ondersteund door deze verkoop van de cd's. U mag eventueel ook gewoon een vrije gift in de schaal deponeren. Dat moest ik nadrukkelijk toch nog even ook aan u doorgeven namens Evert. We wensen elkaar allemaal een mooie avond toe.
zeggen mensen wel eens tegen mij, dominee, ik kan niet zingen, ik kan niet meer zingen. Ik denk dat er vanavond niemand hier geweest is die zegt, ik kan niet zingen. Want met deze klanken van het orgel en het koper samen, dan moet je wel zingen. Prachtig zoals we dat hebben kunnen doen met elkaar. En heel veel dank voor wat Evert en de koperblazers met elkaar ons ook hebben laten horen. Misschien dat toch een klein applausje daar nu wel voor op zijn plaats is ook. Ja, dan zijn we bijna aan het einde van dit concert. Er is nog 1 instrumentaal nummer, het was Nacht in Bethlehemsregen. En dan zijn er nog 2 vocale nummers, Stille Nacht en het Ere zij God, dat we dan natuurlijk ook staande willen zingen. Ik wijs u dus nog even op het naprogramma met koffie, thee en ook de cd's en uw gift voor Kika mogelijk nog extra. En dan sluit ik af met nog een adventstekst uit de brief van Paulus aan de Romeinen. Daarvan het 13e hoofdstuk schreef de apostel de volgende woorden die in deze dagen van de Advent wel vaker klinken. Romeinen 13 vanaf het 11e vers. U kent toch de huidige tijd. Het moment is dan gekomen waarop u uit de slaap moet ontwaken. Want de redding is ons nu meer nabij dan toen we tot geloof kwamen. De nacht loopt ten einde. De dag nadert al. Laten we ons daarom ontdoen van de praktijken van de duisternis. Laten we ons omgorden met wapenen van het licht. Ja, en zo zijn we misschien ook door dat wat we vanavond hebben mogen horen, ook weer iets extra gewapend met licht en met muziek. Wij gaan naar de laatste nummers, naar het laatste instrumentale nummer luisteren en dan nog zingen met elkaar.